jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. De draaimoenen. De draaimoenen. De draaimoenen. Oh, die wil ik mij draaien. Dan gaat er, ja? 1, 2. Als het dan een prijs is. Oh. 3. Ja. De draaimoenen draait, Marcus zwaait. Dit kinderke krijgt nooit zien nog. Marcus maakt het nog een bocht. Ja. Goed zo, Marcus. Nee, ik moet net niet. Ik vind het eigenlijk wel jammer als Marcus net op het hinder wil. Ja. Ha, mooi dat je hem direct weer binnen. We gaan weer mooie riemkes en een prachtig liedje. En spannende verhalen verzels. Jonge gauw. Ja. Tonke mandje altijd bleer, tonke meiding krul in het heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. 1000 poortjes. Cornelia had haar fiets op een kop op het tegel zet. Mij een bak wetter en een dwaske met plakspul. Waarom stiet die fiets op een kop, Cornelia? Ik haal lekker boom en die zal ik plakken. Maar eerst moet ik het gat in de boom vinden. Oh, was mijn trekker dan ik, meidje, Cornelia? Er zit een chin los en Romke zien brokjes binnenop en ik moet eindelijk nog een keer naar de kapper. Stop! Ik moet boom plakken, boodschapje naar het postkantoor. Het meidje, de vask in de wasmachine dwan, mijn mailbestjen. Wie ik maar een 1000 poort, dan koek alles tegelijk dwan. Een 1000 poort? Wat is dat? Dat is een liets beestje, maar een hele protte poortjes. Ik had er juist nog hier in de tuin in, John. Zullen wij zo'n 1000 poort ziekje, Tomke? Oh ja. Ja, dat doen we. Dan kan die 1000 poort Cornelia mooi helpen. Even later rennen ze de tuin in met een leeg champotje. Ze loeren in het gas en tussen de struikjes. Ze weten eens net goed hoe zo'n 1000 poort eruit ziet. Het is een beest met een hele protte poortjes, Romke. Wat 1000. We maken goed ziekje. Tomke, kom gauw. Je ringt de beest met een hele protte poortjes. Ja? Zou dat een 1000 poort wezen? Romke, dat is een spin. Die heeft maar 8 poortjes en geen 1000. Tel ze maar. 1, 2, 3, 4. Ja, 8. Nee, dit is geen 1000 poort. Misschien zit de 1000 poort wel in een groentomke. Zal ik hier een gat graven? Ja, doe dat maar, Romke. Net de bloemen van Cornelia vernielen, hè? Is het zo goed? Wacht, ik schaf het in de modder. Een 1000 poort. Ja, ik heb een 1000 poort voelen. Oh, doe maar gauw in het potje, Tomke. Romke, dit is echt geen 1000 poortje, hè? Dit beest had helemaal geen poortjes. Ja, dat is gelijk, Tomke. Hij had 0 poortjes. Ah, ik weet al wat het is. Een wierm. Zullen wij eens onder die bloempot zien? Oké. Tomke pakt de bloempot beet en schoot hem een eindje aan de kant. Wat een protte, zwarte beestjes. Ze draven al je troker heen.
weet ik net. Maar zijn geen 1000 poortjes. 1, 2, 3. Oh, net voor erin. 4, 5, ja, 6 poorten tel ik. De miegimmels, de mieren, draven oer de tegels en ziekje gauw een oorplakje. Tomke en Romke haar werk geen 1000 poort voen. Ik denk dat er heel geen 1000 poorten in de tuin zitten. Ik ga ze nog net zien. We moeten beter ziekje, Romke. Ik weet al wat. We sjorren achter in de tuin. Daar lijkt een oude beemstam in het gas. Misschien zijn het de 1000 poort daar wel onder. Maar als je daar net is, dan ging ik weer om naar huis. De beem lijkt al heel lang in het gas. Er groeien paddenstwollen op en groene plantjes. De bast van de beem ligt overal los. Nou, deelst de beem op, Tomke. Dan sjoeg ik eronder. Oké. Tomke pakt de beem vast en tilt hem een eindje omheeg. Wat is die beem zwier. En glad. Opzitten, Tomke. Just al wat? Even wachten, Tomke. Ja, er beweegt wat. Het komt deze kant uit. Ik kan de beem net meer houden. Romke, help. Ik liet hem vallen. De beem ploft in het gas. Romke wil gauw onder de beem wijkroepen. Te let. Au. Die stutje zit vast onder de beem. Tomke, help. Romke, wat moet ik nou doen? Tel het, Tomke. Toe, gauw, broek die spierballen. Ach, het is die stutje er al. Ja, tillen. 1, 2, 3. Oh, wat wil dat? Ik krijg die beem net omheen. Nog een keer, Tomke. Dat tel ik mij. Tomke helle diep adem. Hij pakt de beem vast en dan tellen ze beiden. 1, 2, 3. Vers aan het, Tomke! Hoera, die stutje is los! Ja! Romke, die stutje. Die stutje? Wat is er bij die stutje? Er zit een beest op. Mij een hele protte poorten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Nou, 10 en nog volle meer. Dat is... Ja, dat is een 1000 poort. Gauw, in het potje, Tomke. Hij kriebelt een beetje. Voorzichtig duwt Tomke de 1000 poort in het lege potje. Shannon. Gauw draven ze naar Cornelia ta. Waar een 1000 poort voor die zag, Cornelia? Zo, die kan die mooi helpen. Dat vind ik heel leer van je. Maar zullen wij die 1000 poort maar wel loslaten? Zo'n 1000 poort had 1000 poortjes. En dus ik 1000 squantjes. En ik had geen nacht om die al te poetsen. Dan had ik nog meer werk. Oké. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Omdraaien. Maar snij de lesje in. Wat staat er op die tekening? De worst hem op de kop. Draai hem even om, dan zit er weer rechtop.
Ja. Die Romke. Deze auto die wil ik zo graag ha. En daarom had ik hem op je gekregen. Hij kan van alles. Oh, Robin. Ja. Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Eerme bensjes. Pier en Marieke ben ontverfjen. Een grutte doze sil ze reetmaatje. Maar echt handig giet het net. Ze worden zelfs haast lieke reet. On de hand, in het hier en op een kleen. Gelukkig gaan ze oude kleren on het kin wat leien. Koezel een klap op een kop, hoor. Hoezo? Het leek het wel bloed was die in het hier haast. En op een noos. Zo naar die cels. Daar is er ook onder. Doe hast het bloed in de kleen en op een knibbels. Zielig. Ik ben mishandelen. Ja! Hé hey Marieke, dat kunnen we wel waan. Wat? Dat we mishandelen binnen. We dachten gekrekt als hadden ze ons potslijn. Dat we overal bloed hadden. En dan dachten we dat we zielige baan binnen. Ja, en dat us mem us fotja gehad. En dat wij net met thuis komen maaien. En dat we nooit eten krijgen. En geen lekkere ding. Geen drinken. Maar waar? Waar doen we dat? Nou, gewoon op stritten. Of in het parkje. Waar het maar mensen langskomen. Misschien jou is us wel wat, als u zielig vinden. Ja, wat lekkers misschien. Ik kwam je blouse stikken, dan liep het nog echter. Het is toch nog een ding. Ja, en ik ga op later forten. Kom mij. Bij de ingang van het parkje stiet een bankje. Daar gaan Pier en Marieke zitten. In de vierde komt een oud wiefke onrennen, met een paar volle boodschaptassen. Als ze dichterbij komt, doggen Pier en Marieke de hand van de egen en beginnen ze te snotteren. Het werkt. Het oud wiefke bloedt steen. Ach, bensjes, wat is er maar Jim? Waarom moet Jim zo goelen? Nou, wat jongen Jim eruit? Hoe komt dat zo? Dat had dus mem niet in. Je mem? Ja, ze had u slijn en skopt. Slijn en skopt. Nou mat het net malder. Heden. Ik moet er eerst maar even bij zitten. Oh. Nou, dit ga ik nog nooit meemaken. Waarom slacht en skopt een mem haar eigen been? Omdat ze gemeen is. Het is heel gemeen. Ben je Jim hier in de buurt? Maar ben je nergens meer? Us mem had dus fotjagen. En we krijgen echt nooit wat te eten. Nooit eten. Dat kind dan net. Soms krijgen wij wel wat te eten, maar alleen nog maar vieze dingen. Ja, nooit wat lekkers. Of snoep. Of zo. Och, eer me stakkerts. Ik zal eens even zien of ik nog wat bij me ha. En Jim hoort dat die extra raadje, Jim. Ja, geen eind meer. Nee, die is voortgaan. Nou, is het dan net hier niet voor Jim zwarget? Nee!
Nou, dit is me een rare boel. Ik zal eerst eens even zien of ik wat van hem ha. Jim zullen wat tegenhonger ha. En nou, dan mag ik de politie wel waskooien. Nee, dat hoort net, hè? Maar Jim kan hem toch net samen voortsturen? Dat kan samen net. Hoe zou je hem dat azen dan ha als het donker wordt? Wij zullen wel op een bankje slapen, matten. In het park. Ja, of bij een boer in het heer. Tjo, ja, ik geloof dat ik nog wat lekkere koeken onder in de tas ha. Je moet eerst maar even wat ha. Pier en Marieke! Wat die ik de heer? Waar zit je? Rob daarin? Pier, Marieke! Us mem. Dus komen eten! We moet komen. Pier, Marieke, de pannenkoeken ben klaar! Ha! Pannenkoeken! Lekker! Lekker. We komen eraan. Dag mevrouw! Sorry, mevrouw. Nou, Hoi. Ja. De wasmachine. De wasmachine. De wasmachine wascht mijn smerige kleren. Ik schud mijn griene jaske al in de rondte gaan. Nou, dat kunnen we vanmiddag wel opnemen. Ja, dat is leuk. Je kent zangwoord, zullen we dit vanmiddag opnemen? Ja. Ja. Draaien, draaien de wasmachine, wasken mijn smarige kleren. Draaien, draaien, ik zocht mijn groene jaskel in de rondte gaan. Draaien, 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 draaien de wasmachine. Draaien, draaien de wasmachine, wasken mijn smarige kleren. Draaien, draaien, ik zocht mijn groene jaskel in de rondte gaan. Draaien, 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 draaien. Draaien, draaien, draaien. Zo wasket de wasmachine. Zo wasket de wasmachine. Zo wasket de wasmachine. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.